Na 25 jaar, ga jij mij nu vragen wat het favoriete moment is? Heb je een stoel? Of één van de favoriete momenten? Iets wat je altijd bijblijft? Er zijn momenten van het allereerste begin die me altijd zullen bijblijven. Dat was toevallig met Carolien het dansen. Ja, echt waar? Ja, joh. Het dansen van de tango bij de Dode Zee in Israël. Dat is toch een heel bijzonder moment geweest. Als de zon opgaat boven Jordanië om daar te staan en te werken. En zo zijn er meer buitenopnames, Maleisië, Curaçao, waarbij we met z'n allen de dag eindigden met een lange tafel op het strand om te dineren. En natuurlijk de talloze momenten dat Ludo naar het leven gestaan werd in de serie. Door mij bijvoorbeeld. Onder andere. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Nou, ik heb wel een favoriet momentje. Dat is eigenlijk nu. Want we komen net van een andere plek waar iedereen verzamelde. En daar komen dus mensen die ik soms jaren niet meer heb gezien. En dat was toch wel echt zoiets waanzinnig. Er komt nu weer een hele auto voorrijden vol met mensen. Het is echt heel erg leuk om iedereen weer terug te zien. Ik vroeg me ook af, wat vinden jullie de spannendste cliffhanger? Want ik heb de serie een tijdje gevolgd en de cliffhangers waren toch altijd wel dat je de hele zomer op zat te wachten tot wat zou gebeuren. Dus hebben jullie ook de cliffhanger die jullie het spannendst vonden? Nou, de cliffhanger met de parachute. De parachutes, dat is voor mij wel een van de best gelukte. Ja, maar ik heb zelf ook goede herinneringen aan de letterlijke cliffhanger, waar Bowen verdween. Dus dat zijn de twee momenten wel. Ja. Heeft u ook een favoriete cliffhanger? Of? Dat ik je kuste. Dat je me kuste? Dat je voor de vierde keer met me trouwde. Dat sowieso, dat een vierde keer of vijfde keer, of dat ik een keer levend begrapen lachen en dat ik toch op miraculeuze wijze ontsnapt was. Ja, dat was wel een hele heftige. En daar, eerlijk gezegd, toen ik zelf die opnames terugzag, ik weet hoe het gefilmd is, dus er was echt geen enkel gevaar, maar toen ik het zelf terugzag, dacht ik, oh, hemel, wat eng. Daar moet je toch niet aan denken.